Zo, we gaan vandaag eens eventjes het flowerbed assortiment van Purusar doorlonden. We gaan vanavond eens eventjes testen voor jullie. Ik heb de kooi al eraf gehaald. Normaal zit dit in een ijzeren kooi. Dat kun je gewoon eventjes loshalen. Je ziet allemaal beginlont, reservelonten. Helaas staat niet op de cakes A, B, C of D. Of 1, 2, 3, 4. Dat zou het iets makkelijker maken. Hij begint gewoon bij het beginlont ergens. Je hebt hier het reservelont. Trek je dit gewoon eraf, stickertje. Gewoon eraf trekken. Zoals je hier ziet. Hier gaat hij de cake in en hier gaat hij de cake in. Deze heel kort bij elkaar maken. En dat komt wel goed. Kijk wat we hier hebben. Hier gaat hij al gelijk het snellond in. Ik denk dat we zo meteen gaan doorlonten met snellond. Dat je eigenlijk geen vertraging hebt tussen de cakes. Nou, we gaan er vanavond dus de lucht in jagen en dan gaan we de uitwerkingen wel zien. Nee, joh, dit niet.